Rob, je bent vandaag op de Buma NL-dag. Heb je wat gezien? Ja, zoals de meesten onder ons natuurlijk. Ik kom hier allerlei collega's tegen uit het vak. En ik ben zelf even bij diverse radiostations binnengewipt. En vandaar ook even bij TV Oranje. Dat is die zender waar ik persoonlijk altijd naar kijk als ik de griep heb of in de bank lig of zoiets. Of als er niets op tv is of als ik helemaal geen zin heb om naar iets anders te kijken, kijk ik altijd even naar TV Oranje. Het is nou voor het tweede jaar. Wanneer word jij genomineerd? Ja, dat is meestal bij de derde keer, hè? Dat heb ik me laten vertellen. Dat is ook een beetje om mezelf een beetje de pit erin te houden. Maar ik hoop bij zo'n derde keer. Dus dan hebben we het over volgend jaar. En misschien wel een prijs in de sfeer van een oeuvre over alles wat ik heb gemaakt. Er zijn ook zo'n 120 liedjes. Ik ben overigens alweer bezig met een nieuw album. En nieuwe singles. En de carnaval komt eraan. Maar ja, kortom, ik kan heel het jaar, 365 dagen per jaar, ben ik inzetbaar. Ja, dat wordt wederom een album met vrolijke stukken. Opzwepende muziek. En een aantal mooie ballads staan erop. Wat de mensen ook van mij gewend zijn. En ja, ik verheug me erop. En ik denk dat die eind november moet die eigenlijk klaar zijn. En dan gaan we hem heel rustig brengen. Is het dan ook jouw laatste album? Nee, absoluut niet. Dat is het programma De Reunie van de KRO. Die kondigde iets te snel aan dat ik dat zou hebben geroepen. Dat heb ik ook inderdaad gezegd. Heb ik in een opwelling gezegd. Maar door er nog stevig over na te denken. En ik heb een hele goed gevulde agenda. En laten we eerlijk wezen, het bloed kruipt waar het niet gaan kan. En als Rob van Daal niet meer zou zingen of niet meer kan zingen, dan betekent dat ook gelijk mijn dood. Dus ik moet vooral blijven zingen en mensen happy maken, gelukkig maken en entertainen en alles wat leuk is in het leven. Want er zijn ook zoveel dingen in het leven die niet leuk zijn. En laat mij nou de leuke dingen doen. En ik hoop dat nog, en dat ben ik van overtuigd, laten we eerlijk wezen, ik ben weer aan het afvallen. Dus met een 10 jaar kan ik er nog vast en zeker aan vastplakken.